hier nog wat tussen. En hier. Kom hier, kom hier. Hier is de voor me. We gaan niet door, Marlene. Mooi. Achter de horizon op als de volgende ochtend terug te keren. Hoe lang de nacht duurt is afhankelijk van waar je woont op de wereld en het jaargetij niet blijft. Maar weet je dat er zelfs in de donkerste nacht altijd nog licht is van de natuur? Mijn naam is Apollo. In de oude Griekse mythische zagen ben ik de god van het licht. Vandaag neem ik je mee op de reis door de nacht, langs het licht van de natuur. Lumineuze verschijnselen die door de eeuwen heen door de volkeren op aarde werden verklaard met legendes, mythes, verhalen en geruchten. Kijk eens naar de sterrenhemel. Duizenden sterren als kleine lampjes aan het hemeldak hebben eeuwenlang de mens op aarde verbonden. Kent het als de De Griekse oudheid verbonden mensen op aarde al de sterren tot sterrenbeelden, waaraan zij de macht toeschreven. Nu weten we dat al die sterren lijken op onze zon. Ja, de zon is eigenlijk de ster die dicht bij de aarde staat. Het licht van de zon laat op aarde planten groeien en biedt dieren warmte. En kijk, daar tussen al die hemellichamen is onze aarde, de mooie blauwe planeet. Dichter bij de aarde zien we ook prachtige lichtverschijnselen. In de cirkel kunnen we aurora borealis tegenkomen. Het noorderlicht. Eeuwenlang mensen geloofd dat het dansende groene licht boodschappen overbracht aan de geestenwereld. Dat is de Italiaanse geleerde Galileo Galilei die het noorderlicht in de 17e eeuw aanschouwde en het de naam gaf van mijn collega, de Romeinse godin van de ochtend, Aurora. Uranus is de Griekse naam voor noorderlicht. Het noorderlicht ontstaat uit elektrisch geladen deeltjes van de zon die de atmosfeer van de aarde bereiken en botsen met zuurstof en stikstof. Deze reactie zorgt voor gordijnen van licht en hemel in de meest prachtige kleur. Een ander spectaculaire lichtverschijnsel van de atmosfeer kennen we allemaal. De bliksem. Als koude en warme lucht met elkaar botsen, ontstaat er elektrische lading in de wolken. Als de spanning hoog is, komt er de ontlading. Dat is de bliksemflits. Nog wat dicht bij de aarde, maar nog steeds in de lucht, komen we het betoverende licht van vuurvliegjes tegen. Van generatie op generatie zijn er veel volksverhalen over deze mysterieuze lichtjes verteld. Zo zouden
over de weg naar verborgen schatten. Mensen die naar onheilspellende plek. In werkelijkheid zijn vliegenvliegjes vliegende levens die hun eigen licht kunnen maken. Een speciaal orgaan in het achterlijf maakt energie aan in de vorm van licht. Dit licht gebruiken vuurvliegjes om een partner te vinden. Wanneer levende levens hun eigen licht kunnen maken, noemen we dit met een moeilijk woord ook wel bioluminescentie. De larven van vuurvliegjes worden glimwormen genoemd. Niet in de lucht, maar juist in de vochtige aarde, op velden of in grotten, geven zij licht om vijanden af te schrikken. Zij willen zeggen, ik let niet op, ik ben geen smakelijk hapje. En daar, waar de glimworm zijn licht gebruikt om af te schrikken, zijn er paddenstoelen die juist licht gebruiken als aantrekkingskracht. Ja, je hoort het goed. Lichtgevende paddenstoelen. Er zijn meer dan 70 verschillende soorten. Zo kun je de lantaarnsman gewoon hier in Nederland tegenkomen. Zijn licht trekt hij insecten aan die de sporen van de zwan verspreiden. Lichtgevende paddenstoelen kom je dus niet alleen in sprookjes tegen. Zit in de lucht, op het land, maar ook in het water. Om het licht overal op aarde te kunnen volgen, zou ik, Apollo, de gedaante van 3 verschillende dieren kunnen aannemen. De zwaan in de lucht, de wolf op het land en in het water, de delfijn. Ik vind het heerlijk om snel door de golven te zwemmen. En hier, onder de golven, kom je nieuw van de wassen licht van de natuur tegen. Op warme zomeravonden kun je zomaar de golven zien oplichten. Zeevonk, een algensoort die licht geeft om vijanden af te schieten. Met lichtfietsen worden roofdieren verward. Een neerschatsen. Maar er is meer licht aan de oppervlakte van de zeeën en oceanen. Wie dat de helft van alle soorten kwallen licht kan geven. Waar kan dat duwen? De kristalkwal. Hij produceert eerst blauwe lichtflitsen die door groen fluoriserend eiwit worden omgezet in groen licht. Een bijzonder trucje dat zelfs voor wetenschappelijke doorbraak in de wereldrevolutie verzorgt. Maar eeuwenlang werden deze lichtgevende kwallen door schippers en matrozen gezien als zeespoken. Ik vind kleien niet mooi. Onder de zee vinden koralen en anemonen die licht weerkaatsen om zich tegen UV-straling te beschermen. Een soort natuurlijke zonnebrand. Net als de schildpadden geven zij dus zelf geen licht, maar kaatsen inkomend licht terug.
Dit trucje noemen we biofluorescentie. Ook verschillende soorten vissen, zoals de kathaai, weerkaatsen licht. Het lijkt dus of ze zelf licht geven, maar doen dat niet. Dat is heel anders bij de Hawaiiaanse dwerginktvis. Deze inktvis heeft een orgaan vol lichtgevende bacteriën. Overdag houdt de Hawaiiaanse dwerginktvis zich schuil onder het zand. Maar s'avonds gaat hij op jacht aan het wateroppervlak. Hij steekt als een donkere slim af tegen het maanlicht. Een makkelijk doelwit voor grotere roofdieren. De bacteriën in het lichtorgaan van de inktvis stralen een licht uit dat ongeveer even sterk is als het maanlicht, waardoor zijn schaduw vrijwel wegvalt en hij dus minder goed te zien is. En dan neem ik je mee naar het diepste van de zee. Daar zijn de plekken waar het zonlicht nooit komt. Toch zijn daar licht de reden. Vissen en eigen licht. De angstaanjagende hengelvis. Zijn naam dankt aan de manier waarop hij jaagt. Met een soort hengel. Aan de hengel zit een hengel. Dat licht geeft aan zijn lichtgevende bacteriën. Lokt er zijn mooie mee. Ik wil zeggen haarooien. Alleen de vrouwtjes hebben ze een lamp. In de moderne tijd weten wij dat het licht uit de diepe zee niet wordt veroorzaakt door zeegeesten, zeemerminnen of andere mythische waterwezens. Wij weten dat er alleen al circa 250 soorten lantaarnvissen bestaan. Deze vissen zijn de meesters in het waterlicht. Lantaarnvissen gebruiken het licht namelijk voor bijna alles. Al knipperen kloppen ze droog, trekken ze een paarden aan, vervangen ze roofdieren en ze kunnen zelfs met dikke donker in scholen zwemmen. Ook zij zijn afhankelijk van bacteriën die hun licht produceren. Zonder hen zouden deze vissen niet overleven. Van het licht gebeurt heel eenvoudig. Door de lichtorganen onder de ogen weg te kantelen. Ook de lichtproductie zelf, die door de bacteriën wordt verzorgd, kan namelijk niet onderbroken worden. Het licht in zeeën en oceanen is volgens mensen een wonderbaarlijk schouwspel. Terwijl sommige soorten zeegarnalen een heel bijzondere methode om hun vijanden te verwarren. Bij dreiging kunnen ze als het ware een woordje van licht opbraken om uit een gevaarlijke situatie te ontsnappen. En dan een zeer bijzondere verschijning die je diep in de diepste zee kunt vinden, is de hemelkijker. De schedel van deze vis is doorzichtig, waardoor je dwars door zijn hoofd heen kunt kijken. Daar zitten zijn diepliggende groene ogen, waarmee de hemelkijker zowel recht naar boven als vooruit kan kijken. Dankzij de zichtige schedel kan de hemelkijker het kleinste spannetjes licht opvangen. Dit licht wordt versterkt door spiegeltjes in zijn ogen. En als we dan diep in de zee nog dieper gaan, komen we bij de kern van de aarde. Het eerste deel van de aarde is zo heet dat al het gesteente vloeibaar is en rood gloeit. Er worden magma en gassen de aarde en soms naar boven geduwd. Het gaat met zo'n grote kracht dat het gezonde gesteente dwars door de aardkorst heen breekt. Kaanbarstingen.
dag van reizen naar het zuidelijkste punt van de wereld is ook daar een bijzonder lichtspektakel aan de hemel te zien. Is het zuiderlicht. Minder bekend dan het noorderlicht, maar zeker net zo mooi. Net als het noorderlicht ontstaat dit lichtspektakel als veel elektrisch geladen deeltjes van de zon aarde bereiken. Zo zie je. Nee, maar ik zit nu. Ja, het is goed luisteren. Altijd bijzonder licht. Maar ik zit nu echt. Ik zit nu echt. Leuk land van de natuur, de maan. Voor veel volken bestaat de maan symbool voor het vrouwelijk. Een moedergodin of hemelkoningin. Ze regelt de aantrekkingskracht hier Ook een zon. ook al zien we daar Nee, joh, er komt een dicht op mij. altijd vol. En kijk, misschien ben ik daar, Apollo, de Griekse god van het licht, die soms de gedaante van een dolfijn aanneemt. Wat zegt me dit? Nog een tattoo. Wat is dat ook een Ik heb echt niet geslapen. Samen, heb jij geslapen? Ja, het is nou afgelopen. Kom. Ja, dat is er nou niet, dat is van de week. Kom. Wat is het? Ik moet het Dat is geen goede warm, maar het is nou afgelopen. Kom. Kom met die hoek. Kom.